iPop had ik een primeur joerd, want de doellezen, de House Act, weet je misschien wel, die presenteert joerd haar nieuwe single op iPop. Ja heren, wat wordt dat van nieuwe single? Ja, dat wordt samen met Pieter Wilkes. En Paard Waarom heet het noemen. Dat ken je hem wel, denk ik. Even voor de duidelijkheid, ja? Pieter Wilkes en Happy Hardcore. Ja, aparte combinatie, ja, maar het werkt. Wat vond Pieter Wilkes er zelf van? Ja, wel apart. Wie net zijn ding, maar ja, ik vind het wel leuk volgens mij. Ja. Hij met bot verbouwd? Ja, redelijk. Qua zinkant net, maar de muziek wel. Daar hebben we aardig de slinger rond. Hier voert ik echt helemaal net zo stijl. Hier doet alles met de gitaar. Hier de gitaar ik mee in de studio. Dus, en die zei van, nou ja, die beats hier, dit en dat. Maar die hadden die in. En het is goed, Kam. Speel je hem nog een soort, maar de doellezen? Ja, redelijk. Het wordt steeds meer inderdaad. Er komen steeds meer optredens bij inderdaad, ja. Strawelte, Mem van Doutsen, Street Lizard van Brieke Beck. Nou, Pieter Wilkes. Komt er ook een album? De bedoeling wel inderdaad, maar dan mag er nou even een PHB eigenlijk, maar we 6 jaar al aan het strekken kennen. Hij wil wat op het eer? Ja, maar dat verklappen we nog niet doen, want dat net lukt. Stiekem. Ik vertel het net erop. Ik net. Nee, nou, we zijn benaderd door bijvoorbeeld Hoenekop. Maar daar gaan we eigenlijk ook nog weer in contact mee gehad. Dus. Maar die had ik wel leuke dingetjes. We hebben wat mij zoeken van. Maar dat gebeurt misschien ook wel. Ik heb weer goed nice voor hem, heren. Want een van je nummers zit op nummer 2 in de Clipcar Plus top 10 van de Oren 2 seizoenen. Welke denk je hem dat het is? Dat is Stritlezen wijzen dan. Dit is de persoon. Met een man van Douten dan maar. Dit ben de doelloze mij.